Goeie. Ja, goeie. Wat ben je man? Omroep Friesland, nou. Wat wij hier aan het doen zijn. Ja. Wij moeten de mensen in begeleiden en op een parkeerterrein te deel te zetten. Aha. Dat is de bedoeling. Ja. Dus, Parkeerwacht. verkeersregelaar nemen ze daar. Verkeersregelaars. Oké. Verkeersregelaar nemen Oh ja, ze dat zit daar. ik op je pet. Ja, Ja. zo is het jongens, zo is het. De mensen hebben alle een parkeerticket. Ja? Ja. En dan mag je hierop. Dit is ik weer de man van de KBN. Goeiedag meneer. Gaan we? Ja, hartstikke mooi meneer. En dan ben ik die zeggen, ja wij maken hierop, maar dat staat dan op intrekkaart. Ik zei nee, je moet een parkeerticket hebben. Nou, dan ben ik niet bij lullig, maar dat is niks. Nee? Bij hem breder eigen en dan zeg ik jongens, kan je wel parkeren, maar jij net. Nee. Nou, dan ben ik lullig. Dus. Ja, maar dan ken je hem wel goed hoor. Ja, ja, geen probleem. Daar Daar worden wij net verstrekt van. Nee? Zo'n Nee. probleemerig ben we de haast net. Dus als een probleem hebben, dan is het makkelijk dan gewoon ergens over te laten parkeren. Dus je bent keihut. Wij zijn keihard, ja. Ik ben er echt Wij een zijn van de rug. speakers. Ja. Ja, hè? Rug. Ja. Maar dat leer je wel in de jaren. Ja? Jawel. Als je in de 23 in hand weet, dan kijk ik wel op wat. Ja, 24 hier Ja, verkeersregelaar. ja, verkeer. Nou ja, maar hier met je helft ermee. Als vrijwilliger. Bij schaatsen, ja. Ja. Jongen, Dus, toen de baan weer naar die ontdekte ik er al. Dus prachtig. onvoorstelbaar. Mooi tijd. Kwamen ze nou in de postkoets te Ja, bewezen van. Ja. Bewezen van. Ja. Ah, nou heren, succes dan nog even. Ja, hey, dankjewel. Nou, tegen bedankt. Het Ja, zal je lukken. Ja. Ik hoop dat het een mooie uitzending wordt. Ja. Is goed. Ja.